Bij het Curaçaohuis zijn er verschillende vragen binnengekomen van ingezetenen en ook anderen. Ik ben ingezetene van Curaçao en ik ben op vakantie in Nederland. Kan ik nog naar Curaçao? Het antwoord is ja. U kan naar Curaçao. Zo ja, welke stappen moet ik ondernemen? Waar moet ik me melden? Welke documenten moet ik hebben en dergelijke? De stappen die ondernomen moeten worden door u zijn als volgt. U moet uw cedula hebben, uw identiteitsbewijs, uw retourticket en u moet zich melden bij de vliegtuigmaatschappij. Ik ben op vakantie in Nederland, maar ik heb mijn cedula niet meegenomen. Hoe kan ik aantonen dat ik ingezetene ben van Curaçao? Daartoe zal u informatie moeten inwinnen op Curaçao. Dus met burgerlijke stand contact moeten opnemen. Ik ben ingezetene van Nederland en ik ben op vakantie op Curaçao. Kan ik nog naar Nederland? Zo ja, welke stappen moet ik ondernemen? Waar moet ik me melden? Welke documenten moet ik hebben en dergelijke? Als u ingezetene van Nederland bent en u bent op vakantie op Curaçao, dan kunt u met de vlucht waar u op geboekt staat terug. Dat is tot nu toe het geval. Tot wanneer is de luchthaven gesloten voor vluchten vanuit Europa? De luchthaven van Curaçao, dus Hato Airport, is gesloten voor vluchten vanuit Europa tot nader orde. Worden Nederlanders wel toegelaten als ze via een andere route naar Curaçao willen vliegen? Dus via bijvoorbeeld Panama, Costa Rica en dergelijke? De maatregel om de luchthaven af te sluiten voor verkeer uit Europa is genomen omdat wij Europa als risicogebied hebben aangemerkt. Dat betekent dat we hebben gezegd, ingezetenen van Nederland of andere Europese landen is niet toegestaan tot nader orde. Dat betekent dan ook dat sluiproutes of Nederlanders die toch binnenkomen via andere routes, dat dat ook geweerd wordt. Ik woon in Nederland, maar ik moet naar Curaçao voor familiebezoek, uitvaart, zieke familie of zaken. Kan ik naar Curaçao vliegen? Nee, momenteel niet. Het is nu niet toegestaan voor ingezetenen van Nederland. Ik heb me al in Nederland uitgeschreven en zou naar Curaçao verhuizen. Kan ik naar Curaçao vliegen? Dat is ook niet toegestaan. Als u ingezetene bent van Nederland, kan u op dit moment de Curaçaose luchthaven niet in. Hoe worden de mensen die uit Nederland naar Curaçao gaan in de gaten gehouden? Gaan ze bijvoorbeeld in quarantaine of worden ze getest? Bij aankomst van de ingezetenen van Curaçao die in Nederland zijn geweest of in Europa, worden ze natuurlijk getest en op dat moment ook gevraagd of ze in vrijwillige quarantaine kunnen gaan. Dat houdt in thuis blijven en voor een bepaalde periode niet met anderen in contact komen. Ik ben ingezetene van Nederland. Als ik over 2 weken naar Curaçao vlieg voor vakantie, kan ik dan terug? Tot op dit moment is het zo dat de beslissing is genomen dat een ingezetene van Nederland en van Europese afkomst hier niet kan worden toegelaten.